This is me, you know me. Al wat ik maar net wil zien vandaag is, guys. Happy Mother's Day to all the mothers out there in the world, eh? We appreciate you. Ja, het is recht ons wat hier voor jullie mammies en pappies. Voor dat tijd en alles wat jullie voor ons doen tot en met vandaag. Ja, maak je zaak of je ma drinkt, of je ma wat maakt, of wat maakt, of wat maakt. Wat maakt, maar zodra ze voor jou pleit op de tafel zit met waarom moet zij dankbaar wees voor die vader. En dank je dat zij nog een ma vandaag heeft. Dat is bij je van ons wat die mami zit vandaag. Ja, ik kan sympathie deel met sommige van die ouders, wat ik zie zo ouders. Ik heb nog een ma, zo ik is dankbaar voor die vader, voor jullie wat die gedaan heeft. Ik zie ouders, ik is jammer voor jullie, maar moet niet ziek om te jullie is alleen, jullie is nooit alleen, jullie zien het niet langs jullie op zo'n neven, als ook jullie het niet mee baro. Nee? Zo. Mamies gaan niet jullie dag en mamies daar waar jullie weet waar die mamies en pappies beschikbaar is bij die huisje. Alsjeblieft, ik vraag zo, ga je aankie daar. Wijs die moederlijke liefde, zoals altijd. Baie dankie.